Melderslo ligt in de gemeente Horst aan de Maas en niet ver van het kasteel Ter Horst. Tot zo'n 100 jaar geleden hadden de enkele boeren die hier leefden op de zandgronden een karig bestaan. Dat veranderde met de komst van kunstmest. Doordat de bevolking toenam, kwam er in 1917 een school en 4 jaar later een kerk. En zo werd Melderslo een echt kerkdorp. En als we richting het noorden vliegen, passeren we een kleurrijke akker met rozen. Niet zo vreemd, want we zijn niet ver van Rozendorp Lottem, dat ligt iets oostelijker. Het volgende dorp is Tienraai, ook zo'n dorp dat pas begin vorige eeuw tot ontwikkeling kwam. Het had zelfs een eigen treinstation aan de Maaslijn, maar in 1938 werd dat alweer opgeheven. Tienraai was te klein. Op weg naar Meerlo. Dat heeft een wat langere geschiedenis en zelfs een eigen wapen. Vanaf de Franse tijd was Meerlo één gemeente. Vanaf 1969 werd het Meerlo-Wansum en in 2010 kwam Meerlo bij Horst aan de Maas. Wansum werd ingedeeld bij de gemeente Venray. En Meerlo heeft een kasteeltje, Huis Meerlo. In dit gebied ligt een oude Maasarm, die sinds kort overstromingsgebied is geworden. In geval van hoogwater krijgt de Maas hier de ruimte. Dijken zijn aangelegd en verhoogd om de aanwonende bewoners droog te houden. De haven verderop geeft Wansum zijn regionale bekendheid. En dit is het dorp Wansum. We zien dat er een randweg wordt aangelegd om het drukke verkeer van en naar de haven van Wansum en de Maasbrug bij Well om het dorp heen te leiden. De contouren van zo'n randweg in wording zie je niet vanaf de grond. Daarvoor moet je het hoger opzoeken. Gelukkig is er Limburg van boven.